Hey hallo en welkom. Vandaag gaan we het hebben over MCITP en MCTS, Microsoft Certified IT Professional en Microsoft Certified Technology Specialist. Ik ga uitleggen wat dat zijn. Wat zijn die certificeringen van Microsoft? Wat kun je ermee? Waarom zou je het halen? Heb je er echt wat aan als je ze gehaald hebt? Vervolgens zal ik uitleggen wat MCITP Server Administrator is, wat je daarvoor nodig hebt om dat te worden. Wat MCITP Enterprise Administrator is, wat je daarvoor nodig hebt om dat te kunnen worden. Dat zijn deze twee en die zijn van belang als je systeembeheerder gaat worden, als je systeembeheerder werk wil gaan doen. Er zijn ook andere, dit is wat voor Server 2008, voor Server 2003 had je totaal andere certificeringen. Microsoft heeft het helemaal anders gemaakt en ik ga uitleggen hoe het vroeger was en hoe het nu is geworden. Dan gaan we het over het examen zelf hebben, wat de prijs daarvoor is, wat voor vragen je kunt krijgen, hoeveel tijd je hebt en dat soort zaken. Vervolgens gaan we het hebben over waar je zo'n examen kunt afleggen, hoe je kunt inschrijven voor zo'n examen enzovoort enzovoort. En ik zal het examen, het certificaat zelf laten zien. Oké, laten we beginnen. Wat zijn MCITP en MCTS? Wat zijn dat, die Microsoft certificaten? Ik neem aan dat je dat wel weet als je zo'n examen wilt doen. Maar het kan ook zijn dat je er helemaal nog nooit van hebt gehoord. En je wilt toch weten wat het is. Het zijn Microsoft certificaten die je krijgt als je een Microsoft examen aflegt. Het examen zelf komt van Microsoft. Het heeft niks met je scholing te maken, MBO, HBO of WO opleiding wat je gedaan hebt. Het staat daar los van. En het zijn echt examens die je aflegt bij Microsoft en vervolgens krijg je ook een certificaat van Microsoft. Je ziet tegenwoordig steeds meer bedrijven, als je sollicitatie gaat doen, dan verwachten ze van je dat je MCITP bent. En bijna overal bij een sollicitatieformulier of wat je ziet, zie je staan MCITP is een pre of MCITP vereist of MCSA vereist. En dus bedrijven willen jou heel graag hebben. En waarom willen ze jou graag hebben? Want als je zo'n examen doet, zo'n MCSA, MCITP, MCTS of wat dan ook, Microsoft examen doet, dan ben je heel goed. Als je zo'n examen hebt gehaald, dan houdt het in dat je echt alles, zo'n examen gaat echt heel diep in op bijvoorbeeld zo'n Windows Server 2008 of Windows 7. Dan weet je echt alles van Windows Server 2008, weet je. En je weet tot in het detail hoe het werkt, wat je ermee kunt en hoe je slim iets kan opzetten. Je kan dingen oplossen heel snel. Dus je bent heel goed. En het examen zelf is pittig. Het is een vrij pittig examen. Dus niet makkelijk. En als je dat allemaal gehaald hebt, dan weet je heel veel en je bent heel goed. Dan krijg je pas zo'n certificaat van Microsoft. En als je dat hebt, dan ben je dus heel goed. En bedrijven willen daarom jou heel graag hebben. Want dan kan je met slimme oplossingen komen en je bent heel goed. Dus of je er wat aan hebt, je hebt er zeker weten wat aan. Je ziet tegenwoordig bijna overal staan, MCITP vereist. En als je bij een sollicitatie zit en je zegt dat je een MCITP certificaat hebt, dan willen ze jou heel graag hebben. Dan zijn ze opeens enthousiaster. Je hoeft ze niet eens allemaal te hebben, al heb je er twee of al heb je er drie. Dan zijn ze heel erg blij met jou. Dus of je wat aan zo'n MCITP certificaat hebt, zeker weten. Het kan je echt helpen bij je sollicitatie. Dus denk er goed over na om die toch maar te gaan halen. Dus dat zijn Microsoft certificaten. Dan gaan we het hebben over hoe het vroeger was en hoe het nu is. Vroeger had je bij Server 2003 en Server 2000 had je eigenlijk drie certificaten van Microsoft die van belang waren voor systeembeheerders. Je had MCP, Microsoft Certified Professional. En die kon je halen, dat was een certificaat, als je één van die modules, je had een heleboel modules van Microsoft. En als je één van die modules had gehaald, dan kreeg je zo'n certificaat thuis gestuurd. En dan was je Microsoft Certified Professional. Maakt er niet uit wat je haalt, of je XP of Server 2003, dan pas je het. Dan had je MCSA, Microsoft Certified System Administrator. En dat was je als je er vier had. Als je vier van die examens had gedaan, dan was je MCSA. Daarbij moest je verplicht 70-270 en 70-290 en 70-291. Die moest je verplicht halen. En daarnaast kon je nog
kiezen. Je moest een client operating system kiezen. En een examen daarvan, dat kon zijn Windows 7, dat kon zijn Windows XP, dat kon zijn Windows Vista. Als je maar een client operating system had. En daarnaast moest je eentje zelf kiezen. En dat kon van alles zijn. Je kon Exchange kiezen, maar je kon ook SQL kiezen. En dan als je al die vier had, dan was je MCSA. En dan het hoogste van het hoogste was MCC, Microsoft Certified System Engineer. En dat kreeg je als je de 7 had. En zo was het vroeger bij 2003, maar dat was niet erg handig. Waarom was dat niet erg handig? Want je was MCSA als je, wat ik al net zei, 92 en 291 had. Maar daarnaast moest je twee dingen zelf kiezen. Je moest zelf kiezen of je Windows 7 of Vista of XP deed. En daarnaast moest je kiezen of je Exchange of SQL of ik noem maar wat. Of iets anders had gekozen. En als iemand, als een bedrijf bij een sollicitatie had gezegd van, wij willen dat je MCSA bent, MCSA is een vereiste, dan kon het zijn dat die persoon iets van Exchange wist en totaal niks van SQL. Of net andersom, dat hij heel veel van SQL wist en helemaal niks van Exchange. Of hij was getraind om te werken met Windows XP en niet met Windows 7. Terwijl een bedrijf compleet overgestapt is op Windows 7. Dus het was niet handig. Als een bedrijf vroeg van, wij willen dat je MCSA bent, dan was de ene persoon die wist andere dingen dan de andere persoon. Dus dat was niet erg handig. Nu hebben ze dat anders gedaan. Ze hebben voor iedere categorie, voor iedere software wat ze hebben, hebben ze een speciale certificaat. MCITP certificaat. Ik zal even naar de website van MCITP gaan. En zoals je ziet, ze hebben voor server administrator hebben ze deze drie examens. Voor enterprise hebben ze deze. En als je alles van virtualisatie weet, dan ben je MCITP virtualisatie administrator. Als je, even kijken hoor, als je bijvoorbeeld SharePoint administrator bent, dan moet je deze twee halen. Dan. En dus voor alles hebben ze een aparte certificaat. En het is nu makkelijker voor bedrijven om te zeggen van, wij willen bijvoorbeeld iemand die heel veel van Exchange weet en Exchange gecertificeerd is. En dan zeggen ze, wij willen dat je MCTP, dubbele punt, Enterprise Messaging Administrator bent. En niet MCSA. En, dus zo kunnen bedrijven veel duidelijker en specifieker zijn over wat voor kennis de persoon moet beheersen. Even kijken. Voor systeembeheerders zijn twee van die MCITP certificaten van belang. MCITP Server Administrator aan Windows Server 2008 en MCITP Enterprise Administrator. Wat ik nu ga zeggen klopt eigenlijk niet. Maar ik ga het toch even zeggen. MCITP Server Administrator kan je vergelijken met de vroegere MCSA. En MCITP Enterprise Administrator kan je vergelijken met vroegere MCC1. Je moet het eigenlijk niet vergelijken, want Microsoft zelf, het zijn compleet andere dingen. Voor MCITP heb je andere skills nodig, je moet andere dingen weten. Je gaat heel anders te werk, dus je kunt ze niet met elkaar vergelijken. Het zijn niet hetzelfde. Maar dit vervangt wel MCSA en dit vervangt MCC1. Dus tegenwoordig, voor systeembeheerder, MCSA is dit en MCITP is dit. Niet. Eigenlijk moet je ze niet vergelijken nogmaals, maar het vervangt ze. Oké, laten we gaan zeggen wat je nodig hebt. Je hebt voor MCITP Server Administrator, heb je tegenwoordig drie examens nodig. En het zijn drie verplichte examens. Als je deze drie examens hebt gehaald, 70-640, 70-642 en 70-646, dan ben je MCITP Server Administrator aan Windows Server 2008. Er zijn er maar drie. Vroeger moest je er vier halen, plus een client. Opvallend is dat je nu geen client en module moet doen. Als je deze drie gehaald hebt, dan ben je MCTP Server Administrator. Wat is nou eigenlijk die MCTS? Microsoft Certified Technology Specialist. Als je één van deze hebt gehaald, als je alleen 70-640 hebt gehaald, dan ben je Microsoft Certified Technology Specialist. Als je alleen 642 hebt gehaald, dan ben je technology specialist voor Windows Server 2008 Network Infrastructure. Als je alle drie gedaan hebt, dan ben je en MCITP Professional, MCITP, en je bent ook nog technology specialist voor Active Directory, Network Infrastructure. En ook hier geldt, voor deze kan je
MCTS zijn. Voor deze kan je MCTS zijn. Voor deze ben je MCTS. He, dus als je voor elk van die dingen ben je MCTS. En als je alle drie hebt gehaald, dan ben je MCTP. Eentje ben je MCTS. Alle drie of alle vijf, dan ben je MCTP. Voor MCTP Server Administrator heb je er dus drie nodig. En deze drie zijn verplicht. Je kan niet zeggen van ik doe een andere module. Nee, je moet deze drie doen. Dan ben je MCTP Server Administrator. Als je een stapje hoger wil gaan, dan moet je MCTP Enterprise Administrator doen. En het zou je moeten opvallen dat 7640 en 7642 van MCTP Enterprise Administrator, die zitten ook hierbij. Dus het makkelijkste is om te beginnen met 7640 en 7642. En dan 7646 ook doen, dan ben je MCTP Server Administrator. En dan vervolgens verder gaan met Enterprise Administrator, want dan heb je deze twee al gehaald. En dan moet je eigenlijk nog maar drie halen. Voor MCTP Enterprise Administrator heb je dus deze twee nodig. Je hebt in totaal vijf examens nodig. Deze twee, deze 643, 7647. En je hebt een client nodig, die kan je zelf kiezen. Ik heb hier staan 7680, maar je kan ook kiezen uit Vista. Je kan zelf kiezen Vista of XP niet, maar Vista 7 en ik geloof nog een andere. Mijn advies is om 7680 te doen, configuring Windows 7, want tegenwoordig gebruikt bijna iedereen Windows 7. Windows Vista is hier niet meer. Dus doe gewoon een examen voor 7680, configuring Windows 7. Dus nogmaals een samenvatting voor systeembeheerders. Zijn deze twee certificaten handig? MCTP Server Administrator, MCTP Enterprise Administrator. Server Administrator heb je er maar drie nodig. Enterprise Administrator heb je er vijf nodig, waarvan deze twee ook hierbij zitten. Dan moet je een client kiezen. Je kan kiezen uit Vista 7 en nog een andere, geloof ik. En 7647. Dus 5, 3. En als je er eentje hebt gehad, ben je MCTS. Als je deze hebt gehad, ben je MCTS voor Network Infrastructure. Als je deze hebt gehaald, ben je MCTS voor Active Directory. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Je hebt ook andere. Als je heel veel met Exchange gaat doen, dan kan je kiezen voor MCTP Messaging Administrator. Dan doe je niet Server Administrator of Enterprise Administrator, maar dan doe je Exchange. Maar voor systeembeheerders zijn eigenlijk deze twee het handigste. Oké, waar kan je zo'n examen doen? Zo'n examen kan je bij Prometric doen, Prometric Test Center. En dat is een testcenter, een wereldwijde testcenter. Het is een bedrijf die Microsoft certificering examens doet. En dat is een internationaal bedrijf. En die heeft overal ter wereld in 160 landen, geloof ik, als het nu tegenwoordig niet meer zijn. Met testcenters, met Prometric Test Centers. En daar kun je Microsoft examens doen, maar niet alleen Microsoft. Je kunt ook bijvoorbeeld BlackBerry examens, Google examens, Linux examens kan je daar afleggen. Je kunt van alles afleggen, waaronder ook Microsoft examens. En Prometric heeft in verschillende landen heeft die testcentrums. En er zijn bedrijven in Nederland zoals Computrain of Twice IT, maar er zijn ook allerlei andere, die kun je op de website van Prometric zelf zien. Ik zal het straks even laten zien. En al die bedrijven die zijn in Nederland testcentres. En die doen examens namens Prometric. Dus het zijn eigenlijk, ze zijn eigenlijk bij Prometric aangesloten en ze doen examens namens Prometric. Zo moet je het eigenlijk zien. Je kunt niet naar Prometric gebouw gaan en daar examen doen. Je moet bij Computrain of Twice IT of allerlei andere Master IT kan je daar MCITB of MCDS examens doen, Microsoft examens doen. Dus in Nederland heb je verschillende bedrijven die zijn aangesloten bij Prometric en daar kun je examens doen. Zo'n examen, hoeveel kost het? Het kost €150. Dat is veel, dat weet ik. En dat is nog exclusief BTW. Als je dat bij zo'n bedrijf doet, Computrain of Twice, weet je, dat zijn Nederlandse bedrijven, dan komt er nog BTW bij, 25%. Of €25, dus in totaal €175. Voor één zo'n examen. Als je zakt, hangt er vanaf. Soms kan je het gewoon gratis doen. Hangt er vanaf bij wat voor bedrijf en hoe het zit. Je moet even goed de retake policy lezen.
En dan kan je gratis heel soms zo'n examen doen. Dus deze bedrijven, zoals CompuTrain of Twice, die bieden ook zelf lessen van MCTB bijvoorbeeld. Dan kan je 5 dagen ernaartoe en dan kan je lessen volgen en daarna mag je op examen. Maar het zijn best prijzige trajecten, hè? Rond de 2500 euro. En dan volg je in een week lessen en dan moet je ook nog examen doen. Je kunt het beste zelf studeren, boeken kopen of wat dan ook. En dan via zo'n CompuTrain of Twice IT kan je dan zo'n examen gaan doen. Dat is veel makkelijker en handiger, vind ik. Maar als je denkt van, nou, ik kan niet goed met boeken studeren, dan zou je naar zo'n bedrijf kunnen gaan, naar CompuTrain of Twice IT. En dan kun je zo'n examen afleggen. Of zo'n training, traject volgen. En dan als je de lessen, krijg je lessen en dan kan je zo'n examen afleggen. Je kunt ook alleen een examen afleggen. Je hoeft niet per se zo'n traject af te volgen. Je kunt ook gewoon alleen zeggen van, ik wil bij Twice IT of CompuTrain alleen een examen afleggen. Geldigheid. Hoe lang is jouw examen? Stel je hebt het gehaald. Hoe lang is je certificaat geldig? Zo'n MCTB Server Administrator bijvoorbeeld. Ze dachten in het begin bij Microsoft van, we gaan ze 3 jaar laten gelden. Wat Cisco al heel lang doet. Na 3 jaar moet je dan weer opnieuw doen. Dat hebben ze toch maar niet gedaan. Dit heb ik van de website van Microsoft zelf gekopieerd. Als de gerelateerde technologie 2 versies oud is, dan is je certificaat verlopen. Dus het is niet zo dat die na 3 jaar of na 4 jaar, 5 jaar verlopen is. Nee. Dan over het examen zelf. Tijd is verschillend, zegt Microsoft zelf. Het kan per examen is het anders, maar ga ervan uit dat je rond de 60 minuten tijd krijgt. Het kan natuurlijk anders zijn, het is elke keer wat anders inderdaad. Maar ga ervan uit dat je 60 minuten tijd krijgt. Of iets meer, ik weet het niet precies, maar het kan anders zijn. Plus min 60 minuten. Hoeveel vragen ga je krijgen? Dat is ook anders elke keer, maar ga ervan uit tussen de 40 en 60 vragen. Het kunnen er 50 zijn, het kunnen meer dan 60 zijn, ongeveer 40 tot 60 vragen. Scoren is wel vastgesteld voor alle examens. Je moet 700%, 700 van 1000% moet je halen. Dus niet zoals bij een examen op school 5,5. Nee, je moet er 700 halen. 700 van de 1000 punten moet je halen, wil je slagen. Heb je 691? Jammer dan, je hebt het niet gehaald. Het zijn vrij pittige examens. 40 tot 60 vragen en het zijn niet makkelijke vragen. Het zijn vragen waarbij je heel veel moet lezen. Je krijgt meestal een heel verhaal voor je kiezen. Dat moet je dan lezen en dan moet je bij jezelf gaan denken. Oké, dit is aan de hand, dus dit is het antwoord. Het zijn echt lange vragen zijn dat met heel veel tekst. En dan moet je een vraag daarover beantwoorden. En dan 40 tot 60 van die vragen en je hebt ook nog een tijd. Het zijn pittige examens. Het kan zijn dat je zakt. Je gaat zeker weten wel zakken. Je zakt wel een keertje, misschien de eerste keer omdat je niet gewend bent. Maar je gaat wel zakken. Maar je moet het niet opgeven. Ik vind niet dat je het moet opgeven. Je moet nooit opgeven. Dat is goed. Als je zakt is het goed. Want dan weet je wat je fouten zijn. Waar je nog meer aan moet oefenen. Wat weet je niet goed. Wat ging er echt fout. Dat krijg je allemaal te zien. Je krijgt te zien van ik doe het niet goed op DNS bijvoorbeeld. En dan weet je bij jezelf van ik kan dit niet goed. Ik moet dit weer oefenen. Dus als je zakt is het niet erg. Als je 2 keer zakt is het niet erg. Als je 10 keer zakt. Dan kan het betekenen dat je een moet gaan nadenken over een andere carrière. Nee, geintje. Nee, maakt niet uit. Je gaat veel zakken. Je moet niet denken van, oké, ik ben nou 2 keer gezakt. Ik ga het niet meer proberen. Niet opgeven. Gewoon doorgaan. Hoe ziet zo'n examen eruit? Het zijn 40 tot 60 vragen. Multiple choice vragen. Dus het is of A, B, C, D. Je moet kiezen. Maar het zijn niet alleen multiple choice vragen, zoals je krijgt een tekst voor je kiezen en dan moet je een vraag erover beantwoorden. Dat zijn ze niet allemaal. Je hebt ook vragen zoals hot area vragen. Dan krijg je een heel klein stukje tekst.
En dan krijg je een plaatje te zien van bijvoorbeeld GPEdit of GPMC. En dan wordt er gezegd van, je wil een security template, ik noem maar wat, je wil een security template maken. Waar moet je op klikken? En dan moet je met je muis ergens op klikken en dat is dan je antwoord. Je hebt ook Active Screen en Drag and Drop. Dat zijn eigenlijk een beetje hetzelfde en waarbij je steeds dingen moet slepen. Ik zal even een voorbeeld laten zien. Uitvoeren. NCPL. Je krijgt bijvoorbeeld een netwerktekening te zien. En dan wordt er gezegd van deze PC kan niet pingen. En wat moet je veranderen? Je krijgt IP-config te zien en dan staat er van deze PC kan niet pingen. Wat moet je veranderen? En dan krijg je dit schermpje te zien. Zo. En dan wordt er gezegd, en dan krijg je hier rechts krijg je antwoorden te zien. En dan moet je slepen. Moet je zeggen van het IP, die staat dan hier, die moet je slepen hier naartoe. Subnet masker is dit. Default gateway is dit. Dat moet je allemaal op de juiste plek gaan slepen. Dat kan een vraag zijn. Dit is een voorbeeld. Hè? Het kan ook natuurlijk iets anders zijn wat je moet gaan slepen. Dus je hebt multiple choice vragen, active screen, drag and drop. En je hebt ook nog simulations. En bij simulations moet je echt iets gaan doen. Je krijgt een soort van simulatie te zien van bijvoorbeeld Windows 2008. En je kan schermpjes kan je minimaliseren, maximaliseren. Je kan op icoontjes klikken. En het is gewoon net alsof je op een Windows Server 2008 machine zit. En dan wordt er gezegd van, deze policy moet worden verwijderd. Ik noem maar wat, het zal wel veel moeilijker zijn. Verwijder de policy maar. En dan moet je echt iets gaan doen. Moet je zeggen van, nou rechter muisknop op de policy en dan policy verwijderen. Of policy koppelen, ik noem maar wat. Hè, dus dan moet je echt iets gaan doen. Dus zorg ervoor dat je het goed geoefend hebt. Ik zou zeggen, pak een virtuele machine, virtual box of VMware of Hyper-V of wat dan ook. En ga het oefenen voor jezelf, dat je heel goed weet wat je aan het doen bent. Want er zitten simulations bij. Niet bij alles, niet bij alle examens heb je Hot Area, Active Screen, Drag and Drop, Simulation, al die dingen in één examen. Het kan zijn dat je in je examen helemaal geen simulations hebt. En als je het een andere keer gaat doen, dan heb je het wel. Dus dat weet je niet, maar je gaat het waarschijnlijk wel krijgen. Je gaat simulations krijgen. Dan moet je echt iets gaan doen. Je moet iets gaan configureren. En daar krijg je meestal krijg je een stuk of 10 van die simulations. En het zijn pittige vragen zijn het. Dus zorg ervoor dat je goed weet hoe je iets moet configureren. Waar je moet zijn. Waar je op moet klikken. Waar je niet op moet klikken. Welk vinkje je aan moet vinken. Dat soort dingen moet je goed weten, want je krijgt simulations. Je krijgt drag and drops. Je krijgt active screens, je krijgt hot areas. Het is niet alleen een vraag met tekst en de antwoorden erbij. Ik denk dat ik voldoende heb verteld. Ik zal even een paar websites laten zien. Dit is het vroegere MCSA waar ik het over had. Zoals je ziet, deze twee waren verplicht. En dan kon je kiezen. Je kon kiezen, ik doe Windows 7, ik doe Windows Vista of ik doe Windows XP Professional of 2000. En daardoor kon de ene wel Windows 7 en de andere iemand die kon alleen 2000. En vervolgens moest je eentje zelf kiezen. Moet je zien, zo'n lange lijst. En er zit dan bijvoorbeeld Vista bij, XP bij, ISA bij. Dus de een kon iets met ISA server en de ander kon iets met Exchange. Dat was niet echt handig. MCTP. Server administrator moet je deze 3, ben je verplicht. Enterprise administrator, deze 4, ben je verplicht. En dan een client, 7, Vista of een andere. Dat kan je allemaal kiezen. Trouwens, links van deze sites die komen ook op jaffico.nl, dus daar kan je daar naartoe. Verder heb je hier nog een site waarbij heel veel vragen over het examen zelf beantwoord worden. Zoals wat voor examen score. Dat soort dingen en wat je moet doen, wat voor hier, hard area questions, active screen, drag and drop, dat soort dingen, wat voor vragen ga ik krijgen, dat soort dingen. Dan het certificaat zelf, die ziet er zo uit. Dit heb ik even gegoogeld en dan bij afbeeldingen heb ik dit eventjes gepakt. Die krijg je, tegenwoordig krijg je die niet meer opgestuurd, het is niet echt op papier, maar dan moet je inloggen op de website van Microsoft en dan kan je het uitprinten.
krijg het niet meer opgestuurd. En dan de website van Prometric. Dit is de website van Prometric. Ga je er naartoe en dan zeg je hier, ik wil Microsoft. Microsoft. Zoals je ziet, je kan heel veel verschillende examens doen. Microsoft. Dan zeg je, ik wil Microsoft. En dan zeg je start. En dan zeg je bijvoorbeeld locator test site. En dan zijn we in Nederland. Next. En dan laat je dit staan. Ik wil Microsoft examen doen, dat is goed. Dat is een heel veel verhaal. Retake policy en zo. Next. En dan zeg je, wat wil ik doen? Ik wil bijvoorbeeld 740 doen. Active Directory. Taal, kijk, er zit geen Nederlands bij. Er zit Chinees bij, maar geen Nederlands. Dus je zou het met Engels moeten doen. Prijs is €150. Als je het op de website van Prometric doet, dan is het €150. Er komt geen administratiekosten bij. Maar je moet wel met een creditcard betalen. Als je het via CompuTrain of wat dan ook doet, dan komt er wel €25 extra kosten bij. En dan wordt het dus uiteindelijk in totaal 175. Nou, ik zeg next. En dan kan je zien waar je in Nederland zo'n examen kan doen. Je kan bijvoorbeeld bij CompuTrain in Amsterdam, zoals ik zei. Je kan bij andere bedrijven, QWISE in Amsterdam. Je kan in Breda. Je kan bij CompuTrain in Drachten. Je kan bij MasterIT. Je kan bij Twice Training in Driebergen. Dus hier kan je zien waar je allemaal in Nederland zo'n examen kan afleggen. Dan kan je ook, je kan het hier op Prometric kan je daarvoor inschrijven. Maar je kan ook naar zo'n bedrijf gaan, naar de website van zo'n Twice Training bijvoorbeeld. Laten we het maar gewoon gaan doen. Hoppa, en dan kan je hier examens doen, kan je inschrijven. En zoals je ziet, Microsoft €150, gaat via Prometric. Bovenstaande bedragen zijn exclusief €25 administratiekosten. Dus er komen nog administratiekosten bij. En wanneer je zelf inschrijft via Prometric, worden er geen administratiekosten in rekening gebracht. Je kunt dan alleen met een creditcard betalen. Ik denk dat ik alles heb behandeld. MC2 Server Administrator heb je er 3. MC2 Enterprise Administrator heb je er 5. Prijs €150. Geldigheid is er niet. Tijd is verschillend, 40 tot 60 vragen. Verschillende vragen. Scoren minimaal 700%. 700 punten van 1000. Je kunt het bij Prometric doen. En in Nederland kan je het ook via verschillende bedrijven doen. Mocht het niet duidelijk zijn, heb je nog vragen, opmerkingen, aanmerkingen of wat dan ook. Laat een reactie achter en wij proberen je te helpen op Jafico. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.